Het EK kwattebaanzwemmen is nog maar een paar dagen onder gong, maar Marit Steenbergen die had al 4 medailles binnen. De mooiste 2 die hellen ze toonsdje, want op de 100 meter wikselslag en de 200 meter vrije slag was ze Europees kampioen. En alsof dat nog net genoeg wie, die Steenbergen dat echt nog 2 keer in een Europees record. Het is vanzelfs aanst pakjesjoen, maar 2 Friese voetbaltrainers hebben al een heel mooi cadeautje binnen. Anouk Bruil en Rick Rijnsma binnen namelijk talenten tot de opleiding om trainer in het betellen voetbal te worden. Bruil is nu al coach bij de vrouwen van Ajax. Rijnsma is assistent-trainer bij Cambuur. En die laatste, die is ambitieus. Hoe die stages en alles eruit gaan zien heb ik geen idee. Ik ga ervan uit dat ik dat hier doe in combinatie met mijn werk. Om ook hier door te groeien, wie weet ooit als hoofdtrainer. Tialf is dit weekend het toneel van de Vroadbeker voor lange baanreedrieders. Dat Anna Boersma daartussen riet is net vanzelfsprekend. Ze debuteren dit seizoen op het hoogste niveau en dus kunnen we dit maar rucht het seizoen van haar terugbraak nemen. Als het om Boersma leidt, wordt dat letter dit reedrietseizoen echt nog beleren. Dreamstad van de Olympische Spelen? Nou ja, het is natuurlijk wel een heel groot doel altijd al. Als liefst Famke droomt er natuurlijk van. Maar nou komt het wel dichtbij. Ons via deze Omroep Friesland Sportflits. Manje praten we in de sportcast over Heerenveen PSV en Cambuur Den Bosch. Graag, om de volgende flits.